Voordat on O bebouwd worden kan, moet de groen eerst voort. Kom maar bij, maar er ook klimmen. Ja, van wie is dit? Dit is van Lanvert zelfs. Nou, we graven nou de bouwput uit voor de firma Lons, zeg maar. 3 vrachtauto's van Drieden en ik en een kraan. Mijn taak is het afvoeren van de groen. Het vervoeren van de groen. Die graven nou een dek daar van de kelder. Dat ze de fundering van het gebouw daar op maatje kennen. Oh, bliksem, ik druk op knop. Nergens aankomen, hè, want dan blik het je mal, dan sling je eruit. Daar rent het in een uur heen, zeg maar. Naar de fonteintjes daar bijvoorbeeld, de waterlijntje heen en zo. Nou, dat zijn die dingen, maar weer op tanken. En mijn collega, Matt, die is daarbij en die dat spul haast mooi in kaart te brengen, wist je toch? Het goede is komt er voor 400 kub uit. Een gedeelte van het zand hebben we hergebroken van het onvullen van de fundering. Maar ik ben te apparaat net de volle erop. Maar het oor dan, ik mag je allemaal op komen kennen. Ben je nog eens vol of? Nee, we staan direct. Oh. Hoe lang stil je dan om te wachten voordat het vol is? Nou, maar hoe lang ik direct in? 10 minuten. Oh, oké. Oké, wel knap. Ja, je verder maar eens kijken. Het gaat mij willen, maar het wil ook wel eens knallen in de bouwput. Ja, dan komt het uitschudden even, hè. Even timmerie, ja. Even bam. Ja, dan denk ik dat ik nog heel rustig, ja? Ja, hè? Ja, ik denk ik nog heel rustig. Ja. Maar ik een beetje mijn oorhoud drinken, nog. Ja. Het is heel te bereiken en zo scheef. Dus, En dan kan bouwbedrijf Lons beginnen met het stellen van de fundering.